Mijl heeft sinds dinsdag een stichting die zich inzet voor het behoud van de Mijlse taal en cultuur. De stichting Praat maar Mils wil met activiteiten en ideeën uit de Mijlse bevolking de eigen cultuur in stand houden en bevorderen. Mijl heeft door zijn ligging, geografisch en historisch, een geheel eigen dialect ontwikkeld. We willen graag dat iedereen het Mijlse woord en geschrift blijft onthouden en blijft gebruiken. Nou, het Mijls het is geen Brabants, het is geen Limburgs. Het is echt een op zich staand dialect. Met typische woorden, met typische tongvallen erin. Ja goed, ik werk zelf al hier in de regio. En als ik dan een stukje in Limburg kom, dan zeggen ze, je bent een Brabander. En kom ik in Brabant, zeggen ze, ga je bent een Limburger. Dus ja, we hebben een uniek dialect. En we zien gewoon dat verloren is een groot woord. Maar onze jeugd pikt het niet op. En uiteindelijk is er wel een taak bij de ouders om te zorgen dat het Mijls dialect voor nu en voor de toekomst bewaard blijft. De eerste onderneming voor de nieuwe stichting is de uitvoering van een Mijlse revue. De Mijlse revue is van en voor iedereen die in Mijl woont of werkt of met de Mijlse taal, met het Mijlse gebeuren bezig is. En we willen ook niemand uitsluiten, van jong tot oud. Maakt allemaal niet uit, iedereen kan gewoon meedoen. Dus we gaan dadelijk ook een oproep doen om zoveel mogelijk mensen te betrekken bij ons project. De revue voor, door en met Mijlnaren wordt geregisseerd en geschreven door de Neerse Marij Dorsers. Is een vrouw die vaker in Mijl met de KOM, de toneelvereniging van Mijl, bezig is geweest. Wij hebben weten te strikken om voor ons dit stuk te regisseren. En niet alleen regisseren, ze heeft ook helemaal geschreven. Dus van begin tot einde is het een geschreven stuk wat helemaal in het Mijls en op het Mijls gericht is. Over het scenario wil het stichtingsbestuur nog niets vertellen. Zij is wel op zoek naar acteurs, decorbouwers en andere vrijwilligers. Een van de andere activiteiten is het weer in het leven roepen van het Mijlse dicté. Ik wil op allebei de manieren, of allebei de vormen willen we gewoon behouden of stimuleren dat er wat mee gedaan werd en dat het bouwen blijft. Dus als er mensen zijn die zeggen van ik heb nog een dagboek in het Mijls en ik heb nog gedichten, dan kunnen ze zich bij jullie melden? Ja, zeker op maar komen. Kijken wel waar we ermee gaan. Hè.